Henk Dissel, jij bent al voor de zoveelste keer in Westendorp, of niet? Dit is de tweede keer voor mij. Ik had verwacht veel vaker. Nee, ik ben vorig jaar een keer geweest. Toen gingen we met Bert Schenau in de feesttent heb ik gezongen. En nu ben ik hier geboekt in de Mosquito Bar. Daar sta ik een paar keer, dus dan moet ik zingen. Wat is er zo leuk aan Westendorp? Ja, vooral de sfeer en vooral heel veel Nederlandse mensen. En het is altijd een feest. Het maakt niet uit of je 's middags om 4 uur of 3 uur zingt of 's nachts om 1 uur. Het is altijd feest. En dat is Westendorp. We hebben een nieuwe single uitgebracht. Die komt volgende week uit. En dat is een beetje een gezellig nummer, iets anders, heel iets anders. Het is een origineel nummer van Michel Telo. En het nummer gaat heten Een Lange Nacht. Ja, we hebben niet iets helemaal nagemaakt van Michel Telo. Dus vorige keer hebben ze natuurlijk, het is een hele grote hit van Michel Telo geweest. Hij heeft Joling een liedje uitgebracht, Tom Haven. En dit is een onbekend nummer van Michel Telo, maar wel iets heel gezelligs. Ja, normaal heb ik altijd een beetje stoerdere nummers gehad, echt popnummers. En dit is een keer een uitstapje, wat gezellige nummer. Echt voor in de discotheek en zo. Heb je het al aan fans laten horen? Nee, we gaan hem vanavond een keer draaien in de Mosquito. Dus kijken hoe de mensen op reageren. Ik ben heel benieuwd. Ik heb hem thuis aan de mensen natuurlijk laten horen en aan mijn buren en zo. En die zijn helemaal enthousiast over. Maar het gaat mij echt om de fans, wat die ervan vinden. En dat is toch het belangrijkste. Ja, je zei al, het is een uitstapje, dus het is wel eenmalig, denk je, deze nieuwe stijl? Ja, dat weet je niet. Als het natuurlijk heel erg aanslaat, dan blijf ik dat zeker doen. Maar ik vind het nu wel spannend, omdat ik altijd stoere muziek heb gemaakt en die popmuziek. En dan nu in één keer dit. Dus ik ben benieuwd hoe de mensen daarop reageren. Ja, we zijn ook voor een album aan het schrijven. En daar komt deze single ook op te staan. Maar ja, ik besef wel dat het heel veel werk is, een album. Je denkt al snel even een album maken, dat is niet zo. We hadden hem gepland in oktober, maar ik hoop dat het gaat lukken. Want ja, nogmaals, meer werk dan ik dacht.